Deze Italiaanse klassieker is het ideale gerecht voor een warme zomeravond. De knapperige pizzabodem met zeevruchten en Zuiderse kruiden doet je keuken lekker ruiken naar een echte pizzeria. Bij een pizza hoort natuurlijk een Zuiderse tomatensaus. Die maak je makkelijk zelf. Met wat knoflook, enkele fijngesnipperde uien, tomatenpuree en tomatenstukjes heb je snel een heerlijke basissaus. Eet je graag pikant? Dan voeg je nog een fijn gehakt rood pepertje toe. Verwijder eventueel de pitjes voor je het pepertje fijn snijdt. Om die typisch Zuiderse toets aan onze saus te geven, doen we er enkele takjes basilicum en oregano bij. Nu kan alles even sudderen. Als de saus klaar is, mixen we ze fijn. Haal er wel eerst de takjes basilicum en oregano uit. Daarna mag de tomatensaus even afkoelen. Terwijl de saus afkoelt, gaan we aan de slag met het pizzadeeg. We rollen het deeg open en laten het even rusten. Je doet dit het best 10 minuten voor je het deeg belegt. Eerst smeren we een laagje zelfgemaakte tomatensaus over het deeg. Daarop leggen we enkele fijne schijfjes mozzarella. Je mag ook geraspte mozzarella gebruiken. Hou je van pittige kazen, dan kan je de pizza beleggen met schijfjes geitenkaas of plakjes brie. Daarna is het de beurt aan de zeevruchten. Die hebben we eerst oppervlakkig ontdooid en goed droog gedept. Nog wat olijfjes en grof gehakte kappertjes en we hebben een echte Italiaanse pizza. Zo, tijd om te bakken. Voor je de pizza in de oven zet, bestrijk je de rand lichtjes met olijfolie. Dan wordt die tijdens het bakken niet te bruin. Nog 20 minuutjes geduld en we kunnen aan tafel. Om in de Zuiderse sfeer te blijven, schenken we een Italiaanse rode wijn bij onze pizza. Zoals deze Nozzoletto, een Chianti Classico uit Toscane. Smakelijk! Ontdek nog meer lekkere en originele recepten op onze website. En volg ons ook op Facebook voor extra tips en inspiratie.